Meer dan ooit lijkt de wereld verdeeld in twee kampen. Verkondigers van de ene waarheid versus voorvechters van een omgekeerde werkelijkheid. Democratie versus autocratie. Strijders voor een blijvend bewoonbare wereld versus strijders voor eigen bestaanszekerheid. Welke kant kiezen we? Blijven we steeds in hetzelfde kamp of lopen we af en toe over? Vandaag zoeken we naar een antwoord in de Bijbellezingen voor zondag 14 augustus 2022. Eerst, zoals altijd, wat uitleg over hoe ik deze teksten lees, met wat achtergrondinformatie. En daarna een paar vragen om over na te denken. Mogelijk vinden we zo een antwoord op de vraag: hoe voorkom ik zwalkend beleid? Vandaag lezen we eerst uit de profeet Jeremia. Het verhaal van Jeremia vandaag speelt zich af vlak voor het jaar 587 voor Christus. Jeruzalem is al wel bezet door de Babyloniërs, maar de eerste tempel is nog niet verwoest. Het volk nog niet gedeporteerd naar Babylonië. In die dagen spreken edelen tot koning Sidkia, de laatste koning van het koninkrijk Juda. De edelen komen in opstand tegen Jeremia. Zijn waarschuwingen worden door de edelen gezien als steun aan de bezettende Babyloniërs. Daarmee roept Jeremia de ondergang van het volk over hen af, vinden zij. Sidkia was een weinig krachtdadig en onbekwaam bestuurder. Gaf nu eens gehoor aan de woorden van Jeremia en dan weer aan die van de edelen. Hij maakt zich schuldig aan een zwalkend beleid. Sidkia doet niets om Jeremia te beschermen tegen de woedende edelen. Die nemen zonder enige vorm van proces het recht in eigen hand. Ze gooien Jeremia in een put waar hij een langzaam, een gruwelijke dood zeker tegemoet zal gaan. Koning Sidkia houdt zitting in de Benjaminpoort. De muren van Jeruzalem kennen talloze poorten, maar ik heb niet precies kunnen vaststellen waar die Benjaminpoort precies gelegen was. De enige afbeelding die ik kon vinden geeft aan dat die poort in de noordmuur van het tempelplein zou zijn geweest. Sidkia houdt zitting in de Benjaminpoort en Ebed-Melech komt naar hem toe. Ebed-Melech is een ambtenaar aan het hof. En hij komt op voor Jeremia. Want die edelen hebben hem eigenmachtig veroordeeld tot de dood. Maar vanwege een andere mening alleen mag in hun ogen niemand zomaar onschuldig veroordeeld worden, zelfs niet om politieke redenen. En toch, het komt vaker voor in de Bijbel. Eerder al in Genesis wordt Jozef door zijn broers veroordeeld en in een put gegooid. In het evangelie zoekt Pilatus vergeefs een uitweg uit de dreigende veroordeling van de onschuldige Jezus. En opnieuw waait koning Sidkia met de nieuwe winden mee. Nu hij nog leeft, moet Jeremia maar weer uit de put gehaald worden. Lezen we verder in de brief aan de Hebreeën.
Deze brief is waarschijnlijk geschreven voor het jaar 70 van onze jaartelling. Want de verwoesting van de Tweede Tempel wordt niet vermeld. In de eerste eeuwen na Christus hebben theologen na lang wikken en wegen toch Paulus aangewezen als de vermoedelijke schrijver van deze brief. Paulus vertelt ons weer vol vuur over zijn geloof. Laten we heel bewust kiezen voor het geloof in Christus. Laten we ons oude leven met alle verdorven gewoonten achter ons laten. En op weg gaan naar een rijk van God dat Jezus ons belooft. Dat zal niet zonder moeite gaan. Want we weten hoe het Jezus zelf is vergaan. Hoe wij alleen maar de vreugde vanwege het geloof verdienden, heeft hij daar zwaar aan moeten tillen. Door de moeite van het kruis heeft hij uiteindelijk de vreugde van het geloof toch gevonden. In de hemel, aan de rechterzijde van Gods troon. Daarom, als de vreugde van uw geloof op de proef wordt gesteld, denk dan aan hem. Aan hem die zijn bloed ter wille van de mensen aan het kruis heeft vergoten. Ten slotte het evangelie volgens Lucas. Al een paar zondagen is Jezus onderweg naar Jeruzalem. Hij legt zijn leerlingen van alles uit over de komst van het Rijk van God. En vandaag speciaal dat de keuze een heel andere manier van samenleven en samenwerken zal vragen. Dat het leven in geloof niet per se zo heel vriendelijk en veilig zal zijn. Eerst zei Jezus: mijn vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Maar vandaag zegt Jezus precies het tegenovergestelde. Ik ben gekomen om vuur te brengen op aarde. Vuur, een verwoestende kracht die alles in de as legt. Maar net zo goed een weldadige warmtebron waaraan mensen zich kunnen koesteren. Zoals mensen zich mogen koesteren aan de warmte van Gods aanwezigheid, zoals in het brandende braambos. Vuur, een kracht die alles verwijdert wat onzuiver is. Goud en zilver, immers, worden in het vuur van de smeltoven gelouterd. Vuur, een kracht die we met angst en beven tegemoet zien, maar waar we doorheen zullen moeten, om gelouterd te worden in het laatste oordeel over mensen. Zoals mensen door het doopsel heen moeten om het oude, ongedoopte leven achter zich te laten en verder te gaan in een nieuw leven als christen, zo moet Jezus ergens doorheen, iets dat hem met angst en beven vervult. De doop in zijn doodsbloed aan het kruis. Natuurlijk wil Jezus ons zijn vrede op aarde geven. Maar hij weet ook dat die keuze voor een leven in oprecht geloof in hem, dat consequenties heeft. En dat er al te gemakkelijk veroordelingen over uitgesproken gaan worden. Dat leven in geloof, net zoals bij Paulus, niet zonder grote moeite zal verlopen. Dat de keuzemogelijkheid voor zijn geloof de gemeenschap van mensen in twee kampen zal verdelen. Het ene kamp van hen die vurig in Jezus geloven. Het andere kamp dat geloof vurig wil bestrijden. Eén en hetzelfde vuur. Vuur dat loutert en uitzuivert. Dat duidelijk zal maken wie er gered kan worden
uit de diepste put. Wat kunnen wij herkennen in ons eigen leven? Door God geïnspireerd waarschuwt Jeremia de mensen van zijn tijd om niet langer op de oude, vertrouwde weg te blijven doorgaan. Er moeten radicaal andere keuzes gemaakt worden. En die boodschap is niet voor iedereen acceptabel. Het vijandige kamp staat op en zorgt dat Jeremia de mond wordt gesnoerd. Als ik werkelijk van mening ben dat zaken radicaal anders aangepakt moeten worden, durf ik dan op te staan? Durf ik dan vol vuur mijn stem te verheffen? En hoe weet ik dat ik werkelijk aan de enig juiste wedstrijd ben begonnen? Dat de weg waar ik voor gekozen heb, inderdaad de enig juiste is om te volgen. Kan ik luisteren naar de meningen van het andere kamp? Naar degene die mijn waarheid ontkennen en vol vuur hun gezichtspunt verdedigen? Wissel ik van koers telkens als er een stormachtige wind uit een andere hoek opsteekt? Hoe voorkom ik voor mezelf een zwalkend beleid?